In het Krewierjen om Griener en Doorsemer te Borkjen is de biologische landbouw het feest. Sjoerd de Hoop van de Lietse Jouwer is een van de Frieske pioniers. Intussen werkt hij nauw met 2 boerlui en een molkveehouder bij Arnhem. Er wordt dong, gas en laan ruilen en onder elkaar leveren. Want lietskalige, lokale geerwerking van biologische boeren is het antwoord op de trend naar het gongbere, grutter en grutter. De plaats van Sjoerd de Hoop op Lietse Jouwer Krekboppe Dokkum is al goed 15 jaar een biologische oase tussen de gongbere plaatsen. Sjoerd had een traditionele potstal, de dong van een ier oud vertat. Net de afval, maar daar een boanne van libben voor de biologische griënte van de boerman. Haast 4 jaar verlien is Sjoerd ophouden met het melken. Hij woe net alleenig verder tjen hege kosten en zocht naar geerwerking met orenboeren. Er kwam ruimte voor orenactiviteiten. Zo organiseert hij elk jaar de biologische vakbeurs Biovak. Den jongen houdt er jongvee en skiep. Zijn vrouw zorgt als maatschappelijk werkster ook voor een part van het inkomen. Bij de skiep is het zo dat het verschil tussen biologisch en gewoon gongbaar is net zo heel groot, omdat uw skieper en de boeten bij de orenboeren ze krijgen al volle minder krachtvoer. En als wij dan krachtvoer voeren, hebben we dus biologisch krachtvoer, maar biologische grondstoffen. En via dus alle orendingen als antibiotica en hormonen en zo, dat is bij skiep al haast net aan orde. Dus het verschil tussen gongbaar en biologisch zit alleen in het feit dat ze het gas wat ze krijgen, dus het voer en het krachtvoer. En dat het vlees zal zeker een orenwaarde hebben, omdat wij ook gas hebben als de orenboeren. En de levenskwaliteit van het voer wat de beesten krijgen, dat zit op een hoger energetisch niveau, omdat het trager groeit is. En omdat het dus op een organische manier groeit is. En net dus kunstmatig met kunstmest. En dat is een... wij zeggen dat is een wezenlijk verschil. En de witte skip zei ik van er is geen verschil. En dat is een verschil van inzicht. Dat is hetzelfde verhaal als Jo bij een homeopaat komen. En Jo had daar baat bij. Dan zei de klassieke medische sector zei van, nou, het is onzin, want witte skippelen klappert het net. Maar Jo weet er zeker dat het van Jo werkt. En de mensen die het zelf ervaren en waardeer je, die zeggen van, ja, maar ik probeer het en dit is gewoon echt verschil. Ik wil net bij ons. Maar dat is dus een persoonlijke keuze die het mensen maken. En ik denk het verschil tussen biologische landbouw en gangbare landbouw, dat is uiteindelijk een persoonlijke keus. In 1980 kwam ik van Squallen. En toen heb ik hier gewoon thuis werken op een bedrijf van mijn heid en mijn omke. Met melkvee en skiep. En in de jaren 80 zie ik wel actief bij Plattelands Jongeren. En houd ik me ook wel te wanden met landbouwbeleid en honger in de wereld.
maar wij nog meer produceren voor de honger in de wereld. En ook milieu, duurzaamheid. Dus ja, minder vergifbroeken, minder keimensbroeken. Dus duurzame landbouw, dat stiet wel wat op mijn netvlies van hoe kan ik nou als gewone boer een bijdrage leveren aan duurzame ontwikkeling. Maar toen ben ik toch in 1988 een keer op een cursus geweest, biologische veehouderij in Zwolle. En toen, en ik ben naar die cursus gegaan met het doel om alleen nog daar iets van te leren vanwege het duurzaamheid. Dus voor je gas in het loon, klaver in het loon, hoe je met stront om. En net maar de bedoeling om biologisch te worden. En aan het eind van de cursus toen zeiden ze van, als Sjoerd, en wat doe je nou? Nou ja, eerst nou ik omschakelen. Nou, dat was de bedoeling net. Nou ja, maar waarom was het dan net? Nou ja, ik ga van een familiebedrijf en die is heid en mijn omke, die maar dat trekt me niet eens wijzen. En nou, en dan zit wat in een soort schroom van, ja, dat gaat toch wat wordt te vier. Nou, en dan toch in per maand tijd, ik in oorlis, met mijn heid en mijn omke, die zei van, nou ja, wij zullen het zelf net doen. Maar ja, dan mag het zelf zezen. En toen ben we daar toch in teruggegaan. Tegen het lijkt me toch wel eens keerig. En dan wordt het echt een soort uitdaging. Van stel je nou eens voor dat ik dat wil doch. En hoe zou dat dan wezen? En wat kom ik dan zien? En dan blijkt van dat je dus vaktechnisch echt al je naar je dingetje komen. Van hoe moet de kei voor worden? Hoe gooi je maar je loon om? En dat er alle jaren van die onzekere factoren van iets, dat die dus nou invuld worden. En dan na je voorin van tijd, dan is het een gegeven. En dan denk je gaat gewoon niet verder en dit is mijn paard. Ik heb wel eens een keer signs hier van, doe vregen mensen van, wat is nou nog de uitdaging om in Nederland boer te wezen? En waarom gaan mensen gaan emigreren? En toen had ik wel eens signs van, als je biologisch boer wordt, dan emigreer je eigenlijk op je eigen plaats. Hier in Verlien mag Sjoerd kiezen tussen investeren in een nieuwe stal en meer kei. Hij kiest ervoor om op te houden met het melken. En die kar zorgen gaandeweg voor tal van nieuwe mogelijkheden voor hem en zijn loon. Zo kon hij biologisch gas leveren om Simon den Hartog. Dit wordt het krekboeten aan hem. Hij had een soort skee aan het loon terug gasfrettende gozen. Simon is tol via Verlien omschakelen naar biologische landbouw. Hij was een van de eersten in Noord-Eerst-Friesland. Alle dagen brengt hij zijn zoon Jan de 60 kei hoe de oude Lauwerszee-diek. Naar de Roon van de Mar. Nou Jan erbij komt, willen ze stadig gewoon uitbreidje naar 100 kei. Ek Simon emigreerde op zijn eigen plaats. Zijn grote reis begon na een triest barn, dat het leven van hem en zijn familie op een kop zette. Ja, dat is een lang verhaal, een traumatisch verhaal. En dat is begonnen in 1994. Toen ben ik bij Jan en zijn broertje in het loon, bij de trekker. En toen is zijn broertje onder de wijn van de trekker gekomen. En die had het net overleefd, dus die is verongelukt op een borkerij. En hoe gebeurde dat? Nou ja, hoe gebeurde dat? Hij heeft er waarschijnlijk afgestapt. Hij was 4 uur hier, kreeg 4 uur. Ja, en ik reed wel heel langzaam, maar ik had het goed op hem let. En hij is van de wijn afgestapt. Zei, vaar het je allemaal aan. Ga je een foto van hem? Ik ga een foto van hem, ja. Hoe heet hij? Hij heette Willem.
Willem Jan Broer heet het er echt. Ja. En hoe oud is hij hier? Hij is hier 3 hier. Ja. Squallenfoto. Squallen maken. Dat weer een enorme klap voor je gezin. Ja. Eerst een jaar hier had ik oude hulp gewoon. Toen melkte ik maar zo, maar via dus die ik niks. Dus ik voel mezelf dat ik zo bot mogelijk uit mijn koer ermee omgaan moest. Dus net het helemaal verstapje of zo, maar gewoon het recht aankijken en er recht tegenin. Zo. In het begin moet ik ophouden, want ja, ik voelde er ik niks meer voor. Het gevoel wie ik helemaal voort van alles. Toen hadden wij hulp zocht bij een homeopathisch arts. En hoe kwam je nou op het idee dan om biologisch te gaan? Ja, dat groeit langzaam. Totdat we bestuurd was winnen en we kwamen ook wel op open dagen bij gangbare boeren. Maar dan proef je de sfeer. En die homeopaat die, is in feite ik, biologisch arts. Dus, en die brengt je dan ook op ideeën. Zaten we aan de bel dan omschakelen naar biologisch. Want wat had die homeopathie in jou zijn? Nou, die wil mij wel helpen, maar de kei had die medicine nodig in, homeopathische medicine. Dus die stimuleerde mij ook wel om dat te doen. En het is een compleet andere manier van landbouwbedrijven. En, het is in feite een compleet nieuwe baan. En dat wie ik echt naar ziek. Nou, het werk jou dat ik een stukje rest of een stukje vrede. Ja. Ik vind het, ik ken het kwijt aan de aarde bijvoorbeeld. Als je pijn en je verdriet, als we hier op de grond zitten. Of op een knibbelstraat lang gaan. Om een stekels eruit te krijgen, dan kun je verdriet daarin kwijt. Ja. Maar met de gangbare landbouw ging je dat minder. Nee, dan zit je op het trekken met je vergifspuit. Dan kwam je net bij die aarde. Nee. Henk Engels uit het onborjende Ternaat is al 30 jaar biologisch boer. Hij zocht goede biologische groen en dong voor het verbouwen van zijn groente. Sjoerd de Hoop kon die leveren. Zijn paken verbouwde op dat land al jaren biologische groenten. Nou is deze groen van oudsher al biologisch. Wat vind je van deze kwaliteit? Ja, de kwaliteit is sowieso al heel goed, want het is al jarenlang grasland geweest. Dus die kwaliteit is prima. Er zit veel humus in de grond. En dat is van belang voor de plant om te groeien. Jo, krijg je ook mest van Sjoerd. Hoe bevalt dat? Ja, dat bevalt prima. Want je hebt te weinig transportkosten en de kringloop zo klein mogelijk houden. Je kan best mest krijgen die misschien wel goedkoper is als deze. Waar je nog geld aan kan verdienen als je bijvoorbeeld van kippenmest, mesterijen, van batterijen daar mest van zou krijgen. Daar krijg je bijvoorbeeld geld bij. Maar dit is van belang om in de samenwerking met elkaar samen te werken. Is het van belang dat je de spullen van elkaar gebruikt. Het is hetzelfde als goede buren. Je kan zeggen, ja, ik ga niet met mijn buren om. Als je in de stad woont bijvoorbeeld. Maar dat is ook belangrijk dat je buren hebt, dat je op elkaar aan kan. En dat vind ik ook hier, dat je met elkaar iets opbouwt. Dat is toch een beetje een principe kwestie ook. Van hoe ga je om met je land? Je kan er kunstmest op gooien en bestrijdingsmiddelen op spuiten. Dat is sowieso, de mensen zeggen, ja, dat is niet goed voor de gezondheid. Maar voor het land is het ook niet goed. De oergang naar het biologisch borkje wie voor Simon en zijn kei een lastig proces. De bisnien krijgt als het gongbare melkvee went aan het leveren van een soort melken op basis van kreeftvoer. Nou had hij minder opbrengst de kou, maar wel 8,5 cent meer inkomsten de liter biologische melken. Ja, dat ben ik natuurlijk net wend om biologische beks te krijgen die qua hoeveelheid volle minder is.
Dus normaal krijg je 12 kilo en ook had het en hier is mij 4, 6 kilo op. Dus die moesten wel even te goed aan wennen. Kun je dan maar diezelfde kaai verder? Nou, gewoon wel. Maar een heel groot gedeelte konden we dus net meer verder. Die waren zo traind, zo opfokt. Dat is een hele grote melkjongen, die al 50 liter melk en dat kan net met 4, 6 kilo best. Dus, maar daar kan je toch wel 30 liter van, ja, maar op top dan. Maar dan houdt dat op. Maar dat ze dan genetisch zijn van maar de 50 jaar en ze jouw 50, ja, dan fretten ze zichzelf op. En dan gaan ze onderuit. Wat moeten ze deergaan? Nou, ze krijgen het aan de poorten of ze worden net meer drachtig. De hele natuur is in de war op die manier. Ben je een soort kaaiverlen? Ja, ik ben het eerste hier wel van mijn beste kei, wat vroeger mijn beste was, 20% van ja, op die manier te borken. Ja. Dat doet zeer. Ja, maar je kiest ergens voor. En als je in de gangbare ogen, dan doet dat zeer. Maar in de biologische ogen, dan denk je van, het maakt toch zo. Want het oren past me net. Dus, en dan maakt toch weer maar die koe die 2 liter minder melk houdt. En dan is dat mijn beste koe en die net meer. Wie de eerste jaren van jou financieel echt dreig? Ja, je begint er wel op achteruit, ja. Maar we gaan net financiële problemen gewoon, nee. We kunnen de holle boppenwetter houden. Ja, maar ja. Dan maar wat minder investeren. Dus hij 15 jaar geen melkbodem kocht. Terwijl orenboeren elke keer zoveel erbij keepje. Maar ja, dat geld kun je dan ik in de boes houden. Ja, dit is mijn oudste koe. Dit is Ada. En hij is in zijn 14e levensjaar. Hij is van 1997, of zij is van 1997. En dat zie je in de gangbare landbouw weinig. Wat is de gemiddelde leeftijd? Nou, daar zit het al wel een paar jaar jonger gemiddeld als bij u. Ja. En deze koe die houden we verleden week nog keurt en toen kreeg hij 91 punten op beengebruik. Zeg je hem niks, zei ze misschien, maar een boer zei dat wel wat. Dus hij is nog heel goed. En dat is te danken aan de biologisch geweest? Mede te danken aan de biologische. Hij is 3 uur en dan een normale boer dat een koe die 3 uur is al gauw voort. Die wil daar geen gedonder mee hebben. Dus wij melken hem al 4 uur met 3 uur. En het zei zo, het is niet anders. En hij houdt gewoon 34 liter melken. 1 uur is helemaal leeg? 1 uur is helemaal leeg, daar komt je melk uit. Ja, klopt. Maar hij kan, als het mij vreeg is, nog wel 4 uur mee. Voor wat extra inkomen had Doetie den Hartog in de Pleerts het beheer over een appartement. Vooral voor vogelleefhavers en mensen uit het westen die het rijstziekje. Je maakt een skin voor de gasten? Ja, morgen krijg ik weer gasten. Vaste gasten, die komen hier regelmatig een weekend. En die komen uit Haarlem en die komen hier te onthaasten. Dus vooral ik voor de boerderij vind ze prachtig. Ze hebben een dochtertje en die vindt het boerderijleven prachtig, de beesten. Had je dit ook nodig als extra inkomen? Nee, het is mooi naam, maar wij maken wel leven van de molken. Je hem hier in het oors wil redden? Jawel. Ja, dan maar wat minder, maar we hadden goed. Wat doe je met deze extra bijverdiensten? Daar gaan wij onder andere op vakantie. Meestal ga ik een weekend met mijn man voort en met mijn dochter. En we gaan met het hele gezin een week voort. Sjoerd verbouwde ek, together met zijn broer, het oude koetshoes, dat vakantiehoeske voor greenziekers. Zijn boorman, hinneboer Riemer Dijkstra, moest zijn oude lisbatterij vervangen door een tweede hinnenstal met vrije uiterin voor zo'n 50.000 hinnen. Sjoerd wist hem oer te heljen om een stap verder te gaan.
Flink minder hinnen, zo'n 1000, maar dan wel biologisch. Riemer had daarvoor een lietsere stal nodig, maar wel meer land van biologische kwaliteit. Sjoerd kon hem dat aanbieden via pacht en verkeer. De dong hoeft dan net meer aanvierd te worden in hege kosten, maar kan broekt worden op het land van Sjoerd. Riemer had wel eerder naar het aanbod. Hij schiet al langer een verdere skaalvergrutting aan. Mijn nadeel is van het gangbare systeem is... Grut is nooit grut genoeg. Joert denkt van, nou, ik zit er hier mooi tussen. Dit is grut genoeg. En een week later is het alweer achterhalen. Want dan ben er over zomer die bouwen wegvallen grutter. Ja, ik vind, als ik eerlijk wijze maar vind ik dat een beetje een doodlopend spoor. Als we daar maar terug over, ja, dan weet ik het eigenlijk net hoe grut dat op plaats wijzen moet. En mij biologisch is het verhaal toch wel iets anders. Ja, daar haast, omdat er moet groen bij zitten en zo. En er zit mijn straal, wat er omheen zitten moet, wat die groen lezen moet. Dus er zit een maximum aan. En ja, dan hoop ik natuurlijk ook dat die biologische bedrijven net een verschrikkelijk grut worden natuurlijk. Maar dat mag wel zien, de toekomst het wijzen. Merk je het verschil onderin? Als ze boeten komen of wat ze binnen. Nou, als die hen één keer wend ben om naar boeten te komen en waar ophokplicht, nou, dan wordt ze knap vervelend, knap gestrest. Ze gaat ten eerste kist aan het bloed bewaren dat ze net lekker in het vel zitten. En uiteindelijk gaan ze best wel een beetje protesteren met de productie, want die zit gewoon zakje. Ja, dus als ze het één keer wend binnen, nou, dan zitten ze wel een boete maken. Ze haken wel die natuurlijke drang. Dat mag me wel oprekenen, ja. Wat is nou het verschil tussen vrije uitloop en biologisch kiepen horen? Bio. En, ja, dat is toch even een beetje een overhaal. Die bezetting in de stal die is ten eerste al vol leger. Dat scheelt haast de helft. En ten tweede moet biologisch hen moet op biologisch loon rennen. Nou ja, dit is dus al biologisch loon. Ten tweede, ze moet biologisch opvak worden. Dus ze komen maar de opvak, kan ze ook op boeten komen. Dus ze zijn het echt al wend om naar boeten te gaan. En ze krijgen biologisch voer voor dagelijks. En de snavels binnen het bekappen. Dus dat maakt het wel een behoorlijk verschil. Hoe komt het er nou uit te zien? Nou ja, we kunnen zien het eerste stukje hek. Zit er nou. Dit hek, dat rent rood tot aan de silo. En dit is de uitscheiding tussen, dit is het gangbare gedeelte wat hier achter lijkt en dit wordt het biologische gedeelte. Hier komen alle bio-henten erin. Maar zonder Sam Björman wie dit net realiseerbaar? Nee, die dit net kennen. Nee. Dus daarom is het voor mij een mooie jongens. Daar had ik dus een weekend nog uit, dat is al net zo heel lang, dacht ik. Dus ik vond het op zich echt wel mooie jongens. Ik dacht, ja, die jongens die krijg je één keer en net weg. En als die één keer een heel grote stal bouwt, ja, dan zit het er. Hè? En dat is nooit een biologische stal van mij. Dan maar de eerste 15 jaar waar die denkt als het al dienen heeft. Dus dit komt al hier, ja, het komt al hier toevallig, ja, het past al hier. Hartstikke mooi. Wat is dit? Nou, dit is een beetje een litvieverke. Dit heb ik speciaal gemaakt voor de hen. Want hier laten we straks ook, dus een heel gedeelte van de vakken laten we hier uitkomen. En de hen, ik weet, ja, nou zit er al niks, maar die wat rijdt als ze komt. Nou, dan weet ik dat die hen, die vindt het prachtig om hier wat snel hier om te skarrelen en om wat te drinken. Dus ja, vandaar. Dus het wordt nou druk? Jawel. Ja, ik denk het wel. Vond je dat er een soort kennis bij de school wie uit biologische borkje? Ja, je leraar hier wel wat doen, maar ik ben net echt, we gaan net echt op biologische wat leert of droog gewoon. Dat net, nee. 0,0. 0,0, ja. Ja. Hoe zeggen die lessen er dan uit? Ja, vanuit de gang maar open en hoe is het zeg maar, die kaai zo vol mogelijk melk kist overleden aan. En ja. Hoe groter op buiten tegen ze. Dus zo was. En dan had ik certificaten hellen. Kun je daar wat over vertellen?
Ja, spuitlicentje gelden en kunststrooien en kleren. Ja, daar ga ik al niet weinig om. Als biologisch boer. Zo zag je maar weer hoe skieren die vraat is. Biologisch gangbaar. Alle biologische boeren weten dat uiteindelijk het verschil tussen gangbaar en biologisch heel groot is. Maar dat wordt nog altijd ontkend. Ook in het onderwijs, ook in de voorlichting en ook in de politiek. Dat de gangbare landbouw bijvoorbeeld heel nog denkt dat we met genetische manipulatie de toekomst zeker stellen kunnen. Of met een exportgerichte landbouw. En dan zeg ik, ja, sorry jongens, maar dan is het verschil tussen biologisch en gangbaar dan wel heel groot. Ja, deze familie al 12 jaar doen zij een biologische landbouw. En op dit stuit op een school leer je er dan niet over. Nee. Nee, dat is triest. Dat is heel triest. Als je de oerhiet of de ambtenaren bij een provincie of bij een gemeente of mensen in het onderwijs of mensen in de Rabobank, die ben zelf ook alle jaar vaak boerenzonen nu de gangbare landbouw. Dus die hebben die hele ontwikkeling, weet net wat het is. Dus kun zij direct net in denken. En je kunt het ook net afdwingen. Dus ik ben er helemaal net voor van dat de overheid bijvoorbeeld biologische landbouw verplicht stellen maat, want dat werkt dus helemaal net. Mensen moeten vrij kiezen. Je hebt een hele generatie doorheen voordat dat gerealiseerd is. Wat zou het voor Friesland betekenen als de hele landbouw hier biologisch wezen zou? In de hele provincie. Ja. Heel goed. In mijn oog. En het probleem van niet voldoende voedsel, dat slaat nergens op. Nee, ik denk als heel Friesland biologisch wezen zou, dat zou dus inhouden dat al die mensen in Friesland dus echt persoonlijk een soort omslag maken naar duurzaamheid. Dus dat de landbouw van heel Friesland biologisch was, dan zou de hele bevolking van Friesland daarin meegaan. En dan zou alle discussies over is fairtrade koffie nou onzin of net, is helemaal voort. Hoe belangrijk is exportgerichtheid en veevoer uit derde wereldlanden helpen, omdat we dat nodig hebben, de hele discussie is voort. Dus dat als de hele landbouw verduurzaam is zo, naar biologisch, dat zou voor Friesland een geweldige veroring wezen in mentaliteit van de hele bevolking. Want nota is de consument altijd domhoudend. Nooit precies weten wat er is en elk had altijd vertrouwen erin gewoon dat het wel goed komt. Men had vertrouwen gewoon dat in de tijd dat de DDT dat net in de vraag stelde van is het wel goed? Of dat groen ontsmettend was met chemische middelen en dat net in je vregen van kind het al je wel. En elk had maar aangenomen, ook op basis van wat ze uit Wageningen zijn, van dat is goed, dat is onderzocht. Dus men is een collectief domhouden van wat nou werkelijk duurzaamheid is. En zag je hem nou al het begin van een trend? Nou, wat mij betreft zou het wel wat sneller mogen. Ja. Ik denk, ja, nee, het is niet een trend nog, vind ik. Het gaat heel langzaam. Je bent nu al 30 jaar biologisch boer. Heb je eerst steun gekregen van organisaties als het LTO? Nee. Er is een omschakelingssubsidie is er geweest. Maar die is niet voor de biologische boeren. Die is voor de gangbare boeren die om willen schakelen. Maar verder heb ik nooit geen subsidie of iets dergelijks gehad. Het is niet leuk natuurlijk als je ziet dat al het geld naar je collega's toe gaat die in jouw ogen verkeerde dingen doen. Maar ja, het is de grootste macht. En dan is het is een beetje vechten tegen de bierkaai. En daarom is het van belang dat in de politiek ook een omzwaai komt. Dat men tot de ontdekking komt dat die bestrijdingsmiddelen en dergelijke, dat toch
onbegaanbare weg is op de lange termijn. En dat hoor je ook wel steeds meer. Maar de politiek heeft niet de lef om te kiezen. En als ze kiezen, als er partijen zijn die echt kiezen, dan krijgen ze geen stemmen. Of te weinig stemmen. Dus ja, het is iets van de lange adem. Je moet het voor jezelf willen, anders moet je het niet doen.